Op 24 februari 2022 viel het Russische leger Oekraïne binnen. Zoals ik al zei, waren de twee perspectieven steeds verder van elkaar verwijderd. In elke oorlog gebruikt elke partij propaganda. Maar de waarheid stond al met 10-0 achter toen de Russische inval vorig jaar begon. Dat de polarisatie en de propaganda in Oekraïne nu ongekend is, dat zal je dus niet verbazen. Maar hierdoor staan ook mensen in West-Europa tegenover elkaar. Daarom wil ik een stap terug doen. Ik wil de motivatie van de twee partijen, van de twee systemen in dit conflict, nog beter begrijpen. Deze video gaat over de achtergrond van de Russische inval in Oekraïne. Hoe heeft het zover kunnen komen? Deze achtergrond vertel ik je door twee perspectieven te presenteren. Die van het Westen en die van Rusland. Maar in deze video breng ik je niet alleen maar in verwarring. Ik probeer je ook te helpen. Door leugen van waarheid te onderscheiden. En daarnaast krijg je mijn analyse over dit conflict. Voor nu geef ik je één tip. Wees nieuwsgierig. Durf te twijfelen, te onderzoeken en van standpunt te veranderen. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. Waarom besloot Poetin om Oekraïne binnen te vallen? En waarom steunt het Westen Oekraïne zo openlijk? Hun motivatie is in 4 categorieën te verdelen. De ondergang van de Sovjet-Unie was voor ons een trauma. De uitbreiding van de NAVO tot aan de Russische grens was een vernedering. Dat de NAVO-top in 2008 besloot uit te breiden met Oekraïne en Georgië, die in onze invloedssfeer liggen, was een grens te ver. En dat liet Poetin jullie ook duidelijk weten. Onze politici denken nog 20e eeuws. Ze denken in invloedssferen en in machtspolitiek. Natuurlijk zien zij het Westen als een bedreiging. Vielen Napoleon en Hitler ons dan niet aan? Nu zijn de Verenigde Staten onze vijand en Europa is een marionet. Ons land heeft geen natuurlijke grenzen en daarom willen onze politici een veiligheidsgarantie. Met andere woorden, een buffer tussen NAVO en Rusland. Maar het tegendeel gebeurde. We voelen ons door jullie omsingeld en bedreigd. De westerse invloedssfeer moet teruggedrongen worden. Terwijl de NAVO zich elk jaar verder naar het oosten uitbreidt, wordt de situatie voor ons elk jaar gevaarlijker. Het Westen wakkert in onze buurlanden, die historisch gezien bij ons horen, anti-Russische gevoelens aan en het geeft hen de modernste wapens. Het Westen ziet dit als duidelijke geopolitieke winst. Maar voor ons land en volk is dit een zaak van leven of dood. De rode lijn die we al zo vaak besproken hebben, daar is in het Westen overheen gegaan. Het was de vrije wil van de Oost-Europese landen om lid van de EU en de NAVO te worden. Dat geldt ook nu voor Georgië en Oekraïne. Vergelijk het met kinderen die uit huis gaan. Ouders kunnen dan ook niet meer bepalen waar ze gaan wonen en met wie ze gaan trouwen. Trouwens, invloedssferen zijn sinds de Koude Oorlog niet meer van toepassing. En de NAVO is een defensieve organisatie. Jullie liegen en jullie zijn hypocriet. De NAVO is wel offensief. Eerst begint de NAVO zonder goedkeuring van de VN-veiligheidsraad een bloedige oorlog tegen Belgrado. Daarna waren Irak, Libië en Syrië aan de beurt. De westerse illegale oorlog tegen Libië heeft dat land vernietigd. Het werd een groot broeinest van internationaal terrorisme. De burgeroorlog die ontstond was een humanitaire ramp voor miljoenen mensen en leidde tot een massale migratiegolf van Noord-Afrika en het Midden-Oosten naar Europa. Syrië onderging hetzelfde lot. De agressieve interventie door het Westen gebeurde zonder toestemming van de Syrische regering en zonder goedkeuring van de VN-veiligheidsraad. En dan heb ik het nog niet eens gehad over de invasie van Irak, zonder enige juridische gronden en onder valse voorzorgen. Hoe kunnen we na deze voorgeschiedenis de westerse staatsgreep in Oekraïne anders zien dan een volgende daad van agressie door het Westen? En deze keer betreden jullie onze invloedssfeer. Jullie zijn hypocriet. Dit is de lange lijst met landen die Rusland heeft aangevallen. Ons land is rijk aan grondstoffen. Vooral met het verkopen van gas aan de EU zijn we schatrijk geworden. Maar het gas had nog een voordeel. Omdat de EU afhankelijk werd van het goedkope Russische gas, had Poetin een chantagemiddel in handen. Maar sinds enkele jaren ondergaat Europa een energietransitie. Vanwege klimaatverandering is het doel om uiteindelijk te stoppen met gas.
Poetin wist dus dat zijn chantagejoker niet lang houdbaar was. De inval in Oekraïne moest dus nu gebeuren. Oost-Oekraïne is ook rijk aan grondstoffen. Niet aan fossiele grondstoffen die binnenkort hun waarde gaan verliezen, maar aan zeldzame edelmetalen, de grondstoffen van de toekomst, die veel waard zullen zijn. Wie Oost-Oekraïne bezit, kan schatrijk worden. Toch ziet onze toekomst er niet alleen somber uit omdat de inkomsten uit olie en aardgas zullen verdwijnen. Onze bevolking krimpt al jaren zeer sterk. Oorzaken zijn het grote aantal mannen dat opkwam tijdens de Tweede Wereldoorlog, de jarenlange emigratie, het jarenlange lage geboortecijfer, de vele coronadoden en, hoe cynisch ook, de inval in Oekraïne van vorig jaar. Het afgelopen jaar is de Russische bevolking met 1 miljoen gekrompen. Vooral doordat onze mannen in Oekraïne omkwamen of het land uitvluchtten. Dit zal grote gevolgen hebben voor onze economie. De terugkeer van 40 miljoen Oekraïners naar hun broedervolk, naar ons, is dus een ander argument om Oekraïne in te lijven of op zijn minst in onze invloedssfeer te behouden. Oké, vanwege geopolitiek en economie vinden jullie Oekraïne cruciaal. Op het eerste gezicht lijkt Oekraïne niet cruciaal te zijn voor ons. Maar ik zal 2 belangrijke argumenten geven waarom dit wel zo is. Het eerste argument is geopolitiek. In 1904 ontwikkelde de Engelse wetenschapper en politicus en grondlegger van de geopolitiek, Mackinder, een theorie die veel aanhangers kreeg en hem wereldberoemd maakte. De theorie van het Heartland. De korte samenvatting van zijn theorie is: wie Oost-Europa regeert, zal heersen over het moeilijk of onmogelijk te veroveren Heartland. Wie over Heartland regeert, zal over World Island heersen. En wie over World Island heerst, zal over de hele wereld heersen. Volgens Mackinder zijn demografie en grondstoffen de hoofdredenen waarom Oost-Europa, dus ook Oekraïne, dat aan het Heartland grenst, zo belangrijk is om over de wereld te heersen. Dit lijkt op jullie motivatie, maar het geldt ook voor ons. Ik zal dit beter uitleggen door dieper in te gaan op het thema grondstoffen. De 20e eeuw stond in het teken van olie en gas. De 21e eeuw staat in het teken van zeldzame metalen. Een paar voorbeelden. Onze telefoon trilt niet zonder neodymium. Dit edelmetaal is ook nodig om windmolens te maken. Voor de batterij van de elektrische auto zijn grafiet en lithium weer cruciaal. Neon en palladium zijn nodig om computers en chips te maken. Van de 30 belangrijkste edelmetalen bevinden er zich 21 in Oekraïne en in grote mate. Bijvoorbeeld 500.000 ton lithium of 20% van de wereldvoorraad grafiet. Op dit moment is Oekraïne nog geen grote speler, maar dat zal zeer snel veranderen. Het land is een supermacht in opkomst op het gebied van de grondstoffen van de 21e eeuw. En weet je waar we deze olie 2.0 kunnen vinden? In de Donbass. Ook in de Chinese bodem zijn veel van deze metalen te vinden. Maar juist van dit land willen wij niet afhankelijk worden. Het is onze grootste concurrent. Herinner je nog de Wolfowitz-doctrine? Als de theorie van Mackinder klopt, dan is er Russisch-Oekraïne een risico voor de supermachtstatus van de VS. En herinner je nog het Europese huis, de droom van Gorbachev? Een groot en machtig Europa, inclusief Rusland en Oekraïne. Van de Atlantische tot de Grote Oceaan. Als Mackinder gelijk had, dan zou Europa hierdoor gaan heersen over de wereld. Oekraïne ligt precies in het midden. Het is het schakelpunt tussen Heartland en Rimland. En Mackinder wist toen nog niet eens hoe rijk Oekraïne aan grondstoffen zou blijken te zijn. Dit is voor ons het belangrijkst. Het voorkomen dat er opnieuw een concurrerende supermacht opkomt. Het volgende is voor ons een groot risico. Russische pogingen om de nieuwe onafhankelijke republieken Oekraïne en Wit-Rusland erin te lijven. Want dit zal de enige macht ter wereld zijn die in staat zal zijn om de Verenigde Staten te vernietigen. Vind jij ook dat dit een ander licht werpt op de NAVO-uitbreiding naar het oosten? Want
Zou dit gebaseerd kunnen zijn geweest op McKinley's theorie? Of was het misschien het veiligstellen van de Wolfowitz-doctrine? De beroemde woorden van de eerste NAVO-baas, de Brit Lord Ismay, zijn in dit geval veelzeggend. Keep the Americans in, the Russians out and the Germans down. Het motto van ooit is realistischer dan ooit. Door de proxyoorlog tussen de VS en Rusland op Oekraïns grondgebied, de Russische sancties en de wapenleveranties, zit Rusland nu militair op zijn rug. Is Europa economisch verzwakt en voeren de VS de leiding. Deskundigen beweren dat de theorie van McKinley nog steeds invloed heeft op het Amerikaanse buitenlandse beleid. De voorstanders van de theorie zien de oorlog op de Balkan uit de jaren 90 als een bewijs. Maar er zijn zeker ook tegenstanders. Er bestaat zelfs een hele tegenovergestelde theorie. Niet het heartland, maar de randgebieden, de periferale eilanden, zoals Europa, de VS en Oost-Azië, zouden het belangrijk zijn om over de wereld te kunnen heersen. Dit is de Rimland-theorie van Spikeman uit 1942. Het is onduidelijk en moeilijk te bewijzen in welke mate dit alles de gebeurtenissen in Oekraïne daadwerkelijk heeft beïnvloed. Zowel aan Russische als aan Amerikaanse zijde. Maar ik denk dat het belangrijk is om deze argumenten goed in het achterhoofd te blijven houden. Uit eigen belang steunt de NAVO extreme nationalisten en neonazies in de Oekraïne. Maar ons doel is het beschermen van mensen die 8 jaar lang het slachtoffer zijn geweest van mishandelingen en genocide door het regime in Kiev. Hiervoor moeten we Oekraïne demilitariseren en denazificeren. We hebben toch niet gevochten tegen de nazi's tijdens de Tweede Wereldoorlog en ons land verdedigd, zodat de neonazies van vandaag de macht in de Oekraïne kunnen grijpen. С тем, чтобы убивать, как убивали беззащитных. Oekraïne wordt bestuurd door neonazies. Het is bijvoorbeeld bekend dat een belangrijk deel in het Oekraïnse leger nazi-sympathieën heeft. Bovendien pleegt het regime genocide op de Russisch sprekende Oekraïners. Dat Poetin opkomt voor Oekraïnse mensenrechten is vergelijkbaar met jullie motivatie om Kosovo en Servië binnen te vallen in 1999. Het Westen noemde de dreigende genocide op de Servische Albanese de rechtvaardiging voor hun oorlog tegen Servië. Als de NAVO het toe mocht, waarom zou Rusland het nu niet mogen om dezelfde redenen? In Oekraïne is nog nooit een nazistische partij ook maar in de buurt van de kiesstempel gekomen. Die nazistische legereenheid waar jullie het steeds over hebben, het Azov-bataljon, was inderdaad lange tijd extreem rechts. Maar dit is sinds 2016 absoluut niet meer het geval. De neonazies splitsen zich toen namelijk af, na een mislukte poging om een politieke partij te worden. Azov werd een normaal onderdeel van het Oekraïnse leger. Een leger met diversiteit, waaronder Joodse soldaten. In onze West-Europese landen zijn er bijvoorbeeld wel extreemrechtse partijen te vinden. In verschillende parlementen. Maar wat dacht je van Rusland? De oprichter van de Wagner-groep, het privéleger van Poetin, is een openlijke neonazi. Poetins privéleger is dan ook vernoemd naar Hitlers favoriete componist, Richard Wagner. Ik zal nog een voorbeeld geven van Poetins hypocrisie. Een van zijn belangrijkste inspiraties is de extreemrechtse nationalist Alexander Dugin. Dat wij ons met Servië bemoeiden en nu met Oekraïne, is omdat we opkomen voor de rechten van de bevolking in deze landen. Opkomen voor mensenrechten, wie nemen jullie nou in de maling? Jullie voeren momenteel een cultuuroorlog. Het westerse liberalisme van vroeger ging uit van vrijheid voor ieders gedachtegoed. Maar jullie liberalisme is nu veranderd in het totalitair denken. Waarin alleen nog maar de eigen normen en waarden worden gerespecteerd en worden geaccepteerd. Met andere woorden, er is alleen plaats voor woke en homorechten, maar voor conservatief, christelijke en traditionele waarden is er bij jullie geen plaats. Kijk maar naar de cancelcultuur in het Westen of de westerse ophef tijdens het WK in Qatar. Of het afwijzen van de Hongaarse premier Orbán. Poetin beschermt de Oekraïners tegen de opmars van jullie gevaarlijke en intolerante gedachtegoed.
Zelfs in jullie eigen landen is een deel van de bevolking het met ons eens, met Poetin eens. De geschiedenis is Poetins laatste argument waarmee hij zijn inval motiveert. Oekraïne en Rusland hebben inderdaad een gezamenlijke geschiedenis, die meer dan 1000 jaar oud is. Kiev is zelfs de bakermat van de Russische orthodoxe kerk, welke bepalend is geweest voor de Russische cultuur. De grondlegger hiervan was Poetins naamgenoot, Vladimir van Kiev. Als je hier meer over wilt weten, raad ik je de 2 Vladimirs aan. De eerste video die ik gemaakt heb. Ik geloof dat de NAVO-uitbreiding een grote fout is. Ondanks jullie beloftes ben ik nog niet gerustgesteld dat Rusland zich nergens zorgen over hoeft te maken. Want je kan onmogelijk zonder gevolgen een volk vernederen. Of is dit een nieuwe NAVO-strategie? Нельзя унижать народ, нацию, и нельзя рассчитывать, что это так пройдет все. Na de ineenstorting van de Sovjet-Unie begon de zelfverklaarde winnaar van de Koude Oorlog de wereld te herschikken. Dit had op een professionele, respectabele en geduldige manier moeten gebeuren, rekening houdend met de belangen van alle landen. Maar nee, verblind door de euforie over hun absolute superioriteit, door het lage niveau van hun cultuur en door de arrogantie van hun besluitvormers, besloot het Westen alleen dat te doen wat gunstig was voor hunzelf. Territoriumuitbreiding, het inpikken van een stuk land van een ander soeverein land. Wie had nog verwacht dat dit verschijnsel uit de 20e eeuw nu nog zou plaatsvinden? In 2023, in Europa, het werelddeel waar in de afgelopen 20 eeuwen om elke kilometer land bloedig is gevochten. Zoals je in mijn vorige video's hebt kunnen zien, was West-Europa in de vorige eeuwen geen haar beter dan het Rusland van Poetin. Net als West-Europa, net na de Tweede Wereldoorlog, is het Rusland van nu een imperium, een koloniale macht in verval. Maar na enkele bloedige decolonisatieoorlogen hebben de West-Europese landen een succesvolle oplossing gevonden voor de fase na het wereldmacht af zijn. Integratie en samenwerking. De Europese Unie is een uniek experiment in de wereldgeschiedenis. Het is nog onbekend hoe de Europese Unie er in de toekomst uit zal zien. Maar de wolkenkrabber die uit de Europese ruïne is verrezen na de 2 wereldoorlogen is een inspiratie voor de rest van de wereld. Ik denk dat meer regio's in de wereld het voorbeeld van de Europese Unie zullen volgen in de komende 100 jaar. De trein van vooruitgang heeft een tussenstop gemaakt in Oost-Europa. Het heeft hen welvaart gebracht. Dat zien Oekraïners ook. En zij willen ook een ticket voor deze trein. En dit maakt leiders als Poetin, maar ook bijvoorbeeld Xi Jinping in China, bang. Want zij staan voor een ander politiek systeem. Wat betreft Rusland had het zo anders kunnen gaan. Gorbachev wilde ook de Europese trein instappen, maar de Amerikaanse conducteur bescheurde het ticket van deze Trans-Siberië Express. Volgens mij is dit de grootste geopolitieke blunder uit de 20e eeuw. De Verenigde Staten zijn verantwoordelijk. Ze hebben Rusland gekwetst en vernederd. De eerste fout maakte de regering van Bush senior in 1990 met een mondelinge belofte aan Gorbachev dat de NAVO niet ging uitbreiden naar het oosten. De tweede fout maakte de regering van Bush junior op de NAVO-top van 2008 met het schriftelijk voornemen aan Poetin dat de NAVO ging uitbreiden met Oekraïne en Georgië. Maar de grootste fout maakten de Verenigde Staten door zich niet te verplaatsen in het Russische perspectief. In de westerse wereld is het schriftelijke contract van waarde. In Rusland, maar ook in Azië, is een mondelinge belofte juist heel veel waard. Dit stamt nog uit de tijd dat de Mongolen Rusland hadden bezet.
Ook al duurde dit maar een paar eeuwen. Daarvoor en daarna was Rusland altijd onderdeel van de Europese geschiedenis. Maar die paar eeuwen hebben ervoor gezorgd dat de Russische cultuur op zoveel punten zo anders is dan de Europese cultuur. Want terwijl Europa juist veranderde door de Renaissance en de Reformatie, was Rusland van Europa afgesneden. En daarna ontwikkelde het zich op een andere, eigen manier. De waarde van een mondelinge belofte. Het lijkt een klein cultuurverschil. Maar 900 jaar na de Mongoolse bezetting zorgt het nu in Rusland voor woede en wantrouwen richting het Westen. Maar ook op andere punten heeft het Westen geen rekening gehouden met het Russische perspectief. Nationalisme, het vast blijven houden aan het imperium van vroeger, machtsdenken, invloedssferen, bufferstaten. Poetin denkt als iemand uit de 19e of 20e eeuw. Uitbreiding van de NAVO tot aan de Russische grens en de Amerikaanse oorlogen in Kosovo en Irak. Het woede en wantrouwen dat de NAVO vijandig is. Het ultieme bewijs en de druppel was de in zijn ogen westerse staatsgreep in Oekraïne na het NAVO-verslag uit 2008. Zouden de Verenigde Staten dit accepteren als Rusland militair aanwezig was op Cuba? Oh, dat deed het ooit al, tijdens de Cuba-crisis in 1962. In oktober 1962 was de Koude Oorlog op een nucleair hoogtepunt. De Sovjet-Unie had als reactie op Amerikaanse raketten in Europa kernraketten op Cuba geplaatst. De Verenigde Staten beschouwden Cuba binnen hun invloedssfeer en president John F. Kennedy eiste onmiddellijke ontmanteling van alle Russische raketten. Ondanks onderlinge nucleaire dreigementen bonden beide kamphanen niet in. Een kernoorlog leek onvermijdelijk. Maar hier valt ook genoeg tegen in te brengen. Hoe vaak heeft Poetin wel niet zijn woord gebroken? Rusland had wel degelijk kunnen of moeten weten dat de NAVO naar het oosten kon worden uitgebreid. Het Handvest van Parijs bepaalde namelijk de zelfbeschikking van de Oost-Europese landen. We leven in een wereld van internationale recht. Ieder soeverein land heeft zelfbeschikkingsrecht. Oekraïners bepalen dus zelf of ze bij de NAVO willen horen of bij Rusland. Enkele weken voor de Russische inval waren er onderhandelingen tussen Frankrijk, Duitsland en Rusland. Een akkoord was in de maak over een autonoom Oost-Oekraïne en een neutraal Oekraïne. Precies wat Poetin wilde. Toch besloot hij Oekraïne binnen te vallen en daarmee gooide hij zijn eigen glazen in. Maar er blijft nog één vraag open. Waarom maakten de Amerikanen deze geopolitieke fout? Het Russische antwoord na de NAVO-top in 2008 was toch duidelijk? Helemaal toen het kort daarna Georgië binnenviel. Deze vraag is moeilijk te beantwoorden. Is het de Wolfowitz-doctrine? Is het McKinnon's theorie over het Heartland? Is het het opkomen voor democratie en mensenrechten? Zijn het de Oekraïnse grondstoffen? Veel mensen geloven in een spannend complot waarin een berekenend Amerika doelbewust Rusland de oorlog injaagt. Ik geloof er niet in. Allereerst omdat de grote uitdaging van het Westen niet Rusland, maar China is. Ook al beweert de Heartland-theorie anders. Maar belangrijker, de werkelijkheid, de wereld, is altijd minder spannend, minder voorspelbaar en minder samenhangend dan ons brein doet vermoeden. Zoals ik je in het begin vertelde, zoeken onze hersenen het liefst naar concrete verhalen en duidelijke vijanden. Maar de geschiedenis bestaat uit losstaande toevalligheden, onzekerheden en stommiteiten. Een groot complot is altijd gedoemd te mislukken. Waarom? Omdat we mensen zijn. En alles en overal waar mensen bij betrokken zijn, daar gaat van alles mis. Mensen kunnen simpelweg nooit hun mond houden. De 4 motieven die ik zojuist noemde, spelen zeker los van elkaar een rol. Maar de dubieuze rol van de VS is volgens mij het beste te vergelijken met de olifant die door de porseleinkast stampt.
Na Irak, Libië, Afghanistan en Syrië is nu Oekraïne vervallen in chaos. Toch is het onhandige Amerikaanse beleid ook te verdedigen. Want is het een land kwalijk te nemen dat het handelt in het geopolitieke of economische eigenbelang? Met andere woorden, is het gek dat de VS zijn status als supermacht wilt behouden? Wat was er gebeurd als de Europese Unie en de NAVO niet waren uitgebreid met de Oost-Europese landen? Was er in deze landen misschien hetzelfde gebeurd als in Joegoslavië gebeurde in de jaren 90? Hoe onveilig was Europa dan geweest? De Oekraïners zelf gingen de straat op en vroegen zelf om toenadering tot het Westen. Manipulatie of niet, niemand dwong hen hiertoe. Op de Verenigde Staten rust dus een grote verantwoordelijkheid wat betreft de oorlog in Oekraïne. Maar eindverantwoordelijk voor deze brute oorlog is maar één persoon, Vladimir Poetin. Misschien kom jij tot een andere conclusie. En dat vind ik niet vreemd. Want als één ding zeker is, is het hoe complex de waarheid is in dit conflict. En daarom presenteerde ik je de twee tegengestelde perspectieven. Want alleen zo kom je dichter bij de waarheid. Door je te verplaatsen in degene die tegengesteld denkt aan jou. Naar de waarheid lijken we in deze tijd steeds minder op zoek. We raken steeds meer verdeeld. In twee groepen. Twee waarheden. We geloven liever alleen in de waarheid die altijd het tegendeel is van de waarheid van de andere groep. Een eenvoudige uitweg uit deze impasse lijkt alleen mogelijk als we ons echt gaan verdiepen in andere standpunten. Verlaat ik het verleden, sta ik stil bij het heden en zal ik met jou de toekomst betreden. Want deze brute oorlog is niet alleen de einduitkomst van de geschiedenis, maar ook de voorbode van de toekomst. De opkomst van een nieuwe wereldorde.